Auntie Wilhelmina. Hallo, waar kom jij nou vandaan? Kan ik een pakje eiwit krijgen, alsjeblieft? Jij kan wat klein geld gebruiken, man. Jij weet niet goed, dat is 5 rand. Ja, maar auntie. Carissa, trek aan. Ons is te laat. Carissa! Carissa? Dit is dan mijn kleindochter. Aangenaam kennis. Ze heeft me toe opgekomen om in te schrijven voor die cursus. Ik is toch blij, het ingestemd, né? Ons zal lekker samenwerken. Prachtig. Kan ons nou uw aandacht krijgen? Ik kan met trots zeggen dat ons al bijkans al die handtekeningen heeft, zodat ons die project kan beginnen. En ons, als Mont Royal, wil graag baie dankie zeggen voor al die handtekeningen wat ons tot zover gekregen heeft. En dat u geloofwaardigheid in ons gesteld heeft. Ik wil ook bij die gelegenheid net aankondigen. Daar is nog aansoekvorms om van u als jeugd naar die stad toe te nemen voor een jaarlange opleidingscursus. Zoals u succesvol is en u komt terug, kan u in die bergen bij die splinternieuwe golfestate komen werken. En dan wil ik ook net dat aankondigen. Zoals u kan zien, gaan daar een Rietmond Bazaar waartoe u allemaal genooi wordt.